Buone, Axel. Oh, Cedric. Copiarlo. Robe! Oh, de bivent. Niet opgeven, nee. Een beetje klenderen en hop, er naartoe. Zit ernaast. Ben stil, een beetje klinder schakelen, recupereren.
Probeer er naar wiel te raken, broer. Hoi Robbe, hoe het vindt. Tot op 7. Goed, hey. Meer Robbe, met wiel. Goed, Robbe, voor de sprint, hé! Daar de drie koppende getuppelde renners. Laatste ronde voor Laura Paté onder andere. Maar voor de sprint, hé! Voor de getuppelde renners, laatste ronde. Voor de getuppelde renners, laatste ronde. Andere renners, nog twee ronden. We hebben opnieuw de motaar in het vizier hier. We doen dus nu momenteel nog twee ronden voor de koprenners. En de getuigde renners, einde van de wedstrijd. Voor de getuigde renners, einde van de wedstrijd. Voor onze kop 10 noren. Nog twee ronden voor het einde. En de getuigde renners wedstrijd verlaten. En hier dan de twee tegenachterwoorden met Axel Ovare en Brecht Vilijn. Einde van de wedstrijd voor de gedubbelde renners. Nog één ronde voor het einde. Laatste ronde, nog één oploop voor de finish. Daar komen ze met z'n drieën. Laatste ronde van de wedstrijd. Laatste ronde. Hoi, Brechtje. En dan op. En hier dan Axel Ovare. Die rijdt op de vijfde positie. En vindt hem. Sprint kunnen winnen. Ja, zo moet die sprint toch winnen. Roep maar nog een keer. Laatste ronde van de wedstrijd. Dus, de sprint moet je al niet ervan. Laatste ronde van Joris van Dalen en Dijkse Verstappen. We hebben nu contact met piloterende Montaar hier. Die naar de zeepweet toe te rijden. Opletten dames en heren. Goed als een afsluiting blijven. Einde van de wedstrijd. Hoi Webber, hoe is het jong? Hier ook een witte plaat voor. Nu ook een vijfde plaat. Hier dus Lorenz van Dalen. Die zijn vijfde seizoenzege naar voren weer toe te brengen. De wint het en de spurt voor Thijs Verstappen. Einde wedstrijd. Aankomst Arrivé. Aankomst voor Jasper Berg. Verstappen en dan verder Jari Simons op rang 3, rang 4 voor Brecht Vilijn. Einde van de wedstrijd, afkomst. Einde van de wedstrijd. Afkomst. Opletten, einde wedstrijd.